ben Knientje Bollewintje. 'S'nachts dan sliep ik je nu warm. Als de Rijn dan in het ruut slacht, bist du heel dan niet bang. Ik ben Knientje Bollewintje. Knuffelknientje voor de nacht. Viels mijn nooske, viels mijn poortjes, viels mijn vuiltje, oh, viels het wel hoe zacht. Koes hond Kees, die mij net blaffen. Koes hond Kees jouwt nachts geen lood. Hij lijkt stil bij mij te sliepen. Dat kan Koes hond Kees heel goed. Doch er nachts een heel iets blafke. Dan vind ik dat echt niet slim. Koes hond Kees, dat is mijn vriendje. Oh, wat ben ik wies met hem. Zebra, kist wel lekker sliepen in dat streepjespak van die? Is dat 's'nachts net wat te deftig in dat bed van jonke mij? Was net er eens een broek met stipjes of een t-shirt met een roos? Rode strepen, groene strepen en overal gewoon wat oors? Boeten is het berenkoud. Ijsblom op het ruut. Ik dream van ijsvrij en van sneeuw dicht in die berensnuit. Daar lijkt wel een kessentje, zo wit, zo lief, zo zacht. Ik glied je samen in sliep in deze winternacht. Dikke roze margje bargje, dribbel drabbel op en del. Op haar nije bargenskontjes, sierlijk als een boerenzwel. Krullenstutje, margje bargje, kim ek snorkje als een man. Sloeg en wurg in het warme bedje, wiet ze tekeer als malle Jan. Ho, Wildo, het is geen eten. Kist net alles eten leven. Kist net alles eten leven. Nee, litlas. Oh, boefje. Ze verzinnen het, dat is dit boek, hè? Het koesboek. Er staat er achterop: een koeser is een knuffel. Een tuutje is een kus. Een kessen is een kussen. En smoek is lekker knus. Een deken is een tekken. Een bed, dat is een bed. Een fles, dat is een flesse. Daar ben ik sloeg en zegt.